Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de rechter van mening is dat FTAC boetes mag opleggen voor prijsafspraken. Het gaat om boetes die zijn opgelegd aan verschillende supermarkten. En het heeft allemaal te maken met het gedrag van de supermarkten en prijsafspraken. Het gaat om een boete van bijna 450.000 gulden aan Mangusa Supermarket. Arco Iris 36.000 en twee leidinggevenden kregen persoonlijke boetes van 25.000 gulden. Volgens de rechter is namelijk een rechtszaak tegen de boetes aangegeven, maar de rechter zegt dat FTSC dit mag opleggen omdat ze haar werk goed moet blijven doen en overtredingen zoals kartelvorming moet tegenhouden. En het FTSC is de Fair Trade Authority van Curaçao. De boetes die zijn opgelegd in de levensmiddelensector zijn hoog, maar ze kunnen nog hoger, zo bleek tijdens de rechtszaak. Er kunnen namelijk boetes tot 1 miljoen gulden of 1% van de omzet van een onderneming worden opgelegd als er sprake is van oneerlijke concurrentie. Opnieuw bezwaar tegen bouwproject. Movimento Safe Sakito heeft vorige week voor de tweede keer een formeel beroep ingediend bij de rechter. Het gaat allemaal om de bouwplannen bij Sakito. De appartementencomplexen zijn al heel ver, maar de bewoners vinden dat zij niet gehoord zijn en hebben al op 30 december vorig jaar een eerste beroep ingediend. En nu hebben ze opnieuw een beroep ingediend omdat ze vinden dat de bewoners niet zijn gehoord. Het gaat onder meer om het bouwen zonder vergunning, zonder milieueffectrapportage en zonder inspraak van bewoners. Aldus Movimento Safe Sakito. Het project omvat onder meer een hoogbouw, jachthaven, grootschalige baggerwerkzaamheden en de bouw van een ophaalbrug. Korps heeft 11 nieuwe agenten. Nou, mooi, gefeliciteerd. Gisteren zijn 11 nieuwe agenten beëdigd bij het Korps Politie Curaçao. De ceremonie vond plaats in aanwezigheid van de minister van Justitie, Shalton Hato. De plechtigheid begon bij het paleis van de gouverneur. Vandaar marcheerde een politiepeloton door Punda richting het ministerie van Justitie voor de beëdiging op het parkeerterrein van het ministerie. Het is belangrijk dat het politiekorps blijft groeien, zo zei de minister. En hij wenste de 11 nieuwe politieagenten heel veel succes. Kustwacht viert 30-jarig bestaan. Het gebeurde allemaal op 1 februari 1996. Toen begon wat nu de Kustwacht Caribisch gebied is. Het begon klein, eenvoudig, in porto cabins en barakken. Maar het is uitgegroeid tot een hele belangrijke speler in het Caribisch gebied. In de beginjaren bestond het personeel nog voor 80% uit defensiemedewerkers en 20% lokaal personeel. Dat is helemaal veranderd. Vandaag de dag is ongeveer 80% van de kustwacht lokaal personeel. En zoals gezegd heeft de kustwacht een snelle ontwikkeling doorgemaakt. En de directeur die zegt, wat ooit klein en provisorisch begon, is nu een volwassen en volwaardige ketenpartner, nationaal en internationaal gerespecteerd. We zijn 30 jaar sterker, maar we gaan de komende jaren ons richten 30 keer nog beter te worden. Dranghekken worden geplaatst. Ja, carnaval, de optochten komen eraan. Het was afgelopen zondag natuurlijk al de Marche di Cabai. En nu worden alles in het gereedheid gesteld voor de andere optochten. En daarvoor worden de carnavalsdranghekken geplaatst. Dat gebeurt in verschillende fases. Wordt gestart bij de rotonde van Palo Blanco en het eindigt bij de Rode Weg. Daarna van Palo Blanco tot Napa Santa Maria. En normaal gesproken reiken deze dranghekken tot aan de Cubaweg. Maar bij de vorige keer zijn er nogal wat dranghekken beschadigd geraakt of achtergebleven. Daarom kan er niet helemaal tot aan de Cubaweg meer dranghekken worden geplaatst. Tegelijkertijd wordt een dringend beroep gedaan op de automobilisten om rekening te houden met de werkzaamheden. Jonge chauffeur rijdt tegen elektriciteitspaal. En dat zorgde voor overlast in de wijken Montaña en Fuik. Dat gebeurde gisteren bij de Stakamahachiweg. Daar raakte een jonge man die een Kia Rio bestuurde betrokken bij een ongeluk toen hij tegen een hoogspanningsmast botste en deze brak.
Daardoor had de omgeving enige tijd geen stroom. En na de impact van de botsing stortte ook een muur om. De jongeman zelf kwam ongedeerd uit het ongeval, maar het voertuig liep aanzienlijke materiële schade op. En al snel kregen de bewoners weer elektriciteit. Aqualectra installeert prepaid systeem, ik moet het goed zeggen. En dat betekent dat Pagatino langzaam gaat verdwijnen. Dit nieuwe smart prepaid systeem geeft mensen beter inzicht in het energieverbruik. Klanten kunnen hun stroomgebruik ook makkelijker volgen en beheren. Er zijn alle watermeters op Curaçao, die zijn onlangs al vervangen. Toen ging het om 30.000 watermeters en nu komen er ook 30.000 elektriciteitsmeters. Dat betekent dat mensen meer zicht hebben, makkelijker kunnen opladen en op die manier het werk verbeterd wordt voor Aqualectra. We houden het in de gaten en gaan nu even naar een blik. Vida de Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app no Boti Banco di Caribe, tudo consta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco di Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Even aandacht voor Aruba, want die hadden afgelopen weekend, vanaf afgelopen vrijdag, een groot congres, de Common Good congres. Daarover meer, maar een van de bezoekers, een van de sprekers was premier Balkenende. Ik zeg nog premier, maar het is de oud-premier van Nederland. Voor veel mensen belichaamde hij een tijd waarin het nog wat rustiger was in de politiek. Maar hij was er en hij bezocht samen met andere mensen van de conferentie de Ayo Rock Formation. Dat is een bijzondere groep rotsformaties op Aruba. Het lijkt erop dat die een magische kracht hebben, deze rotsformaties. Als u ooit op Aruba bent, ga er zeker kijken. Voor oud-premier Balkenende was het een bijzondere ervaring. Kijk naar dit korte fragment. Ik vond het indrukwekkend om bij de Ayo Rock formatie te zijn. Niet alleen om er rond te lopen, te kijken, maar vooral om de verhalen te horen. De oorspronkelijke bevolking hier op Aruba, ik vond het indrukwekkend, enorm leerzaam en ook om respect te hebben voor degenen die hier als eerste hebben gewoond. Dat was voor mij ontzettend belangrijk om hier te zijn, om dat verhaal te horen en wat er nou ook is gebeurd. Dus ik moet zeggen, voor mij was het echt een verrijkende gebeurtenis om hier te zijn. Hij bracht ook een bezoek aan de luchthaven en was onder de indruk van de state-of-the-art technologie in de luchthaven. Volgens Jan-Peter Balkenende was het een bijzondere stap, een bijzonder bezoek, want hij had nog nooit gezien dat de luchthaven van Aruba zo hoog wereldniveau had bereikt. Hij was er natuurlijk vroeger als premier vaker geweest, maar hij noemde deze nieuwe technologie heel sophisticated en dan zie je dat Aruba een frontrunner is.
Lof van Balkenende voor Aruba. Daarna, ik zei het al, die conferentie, de Common Good. Dat was een grote conferentie met veel sprekers. En die hielden ook een programma afgelopen zondag, de Nieuwe Wereld TV. En dat gaat over een programma dat denkers uit verschillende disciplines samenbrengt om de grote geopolitieke, sociale en economische ontwikkelingen te analyseren die onze tijd bepalen. En daar sprak onder meer Mike Eeman, premier van Aruba. Hij sprak daar met Jelle van Baardenwijk, Ad Verbrugge en Govert Buys. En ik laat u een fragment zien van dit programma, waarin ook teruggeblikt wordt op de Common Good. En Mike Eeman ook vertelt waar Aruba staat op dit moment. De nieuwe wereld op Aruba, de andere kant van de wereld. Ja, we zitten hier met minister-president Mike Eeman, met Govert Buys, hoogleraar politieke filosofie, ook wel economische filosofie. Ja, ook wel. Ja. Van de Vrije Universiteit die jullie natuurlijk kennen, met Ad. We zijn eigenlijk op studiereis in Aruba, op uitnodiging van Mike. Ik ben heel blij dat we nu deze nieuws van de week een beetje kunnen besteden aan, behalve wat er allemaal aan actualiteit speelt, het regeerakkoord, de flirt van Ursula met India en ja, ook wat hier op Aruba speelt. We waren hier in het kader van een congres over het gemeenschappelijke goede. Nou, daar zullen we zo nog wat over toelichten. Er komen ook uitzendingen over online. En ik denk dat het toch niettemin goed is om even bij de Nederlandse politiek te beginnen. Ook niet in de laatste plaats, omdat het Caribisch gebied en Aruba ook in het nieuwe regeerakkoord wel een klein beetje, ja, daar wordt ook al flirtend, al verkennend over geschreven. Dus daar kunnen we ook aan raken. Maar er gebeuren natuurlijk grotere dingen in dat akkoord. Ja, ik vond het zelf vrij schokkend wat we nu gaan doen met die vrijheidsbijdrage en hoeveel geld er naar defensie gaat. Wat voor bezuinigingen daarmee gepaard zijn ook. Nou, dat gaan we verkennen, Ad. Zeker, ja. Maar het lijkt me toch goed om wel even met Mike te starten. Ja. Die heeft ons uitgenodigd hier. We zijn zeer gastvrij onthaald. Waarvoor dank nogmaals. Bijzonder interessant. Ik ben gast in een programma bij jullie hier in het bestuurskantoor van Aruba. Wij zijn weer de gast in jouw studio. Dat geeft aan de gastvrijheid van Aruba, hoe ver het kan gaan. Ja, zeker. Nee, maar het waren daarnaast ook wel intensieve dagen. We zijn ook het eiland rondgeleid. Je hebt een intensief programma voor ons samengesteld. Vanochtend nog naar de grotten geweest. Een indrukwekkend deel. Ayo Rock Formation. Ja, waar toch de oorspronkelijke bewoners al 1000 voor Christus toch ook hun culten hebben uitgevoerd. Vond ik zelf heel indrukwekkend deel ook. Maar laten we toch even teruggaan, Mike. Je hebt dat agenda-onderdeel van het gemeenschappelijk goed, de common good, heb je hier op de politieke agenda gezet. Vind ik een heel bijzondere zet. De vraag is natuurlijk ook wat dat te maken heeft met Nederland en met de Nederlandse relatie. Jelle verwees al even naar het regeerakkoord, wat het gemeenschappelijk goed is van het Koninkrijk. Ja. Maar misschien toch wel belangrijk om even van jouw kant te zeggen, wat heeft je nou toe gebracht om dit zo op de agenda te zetten? Want dat is indrukwekkend. Allerlei maatschappelijke organisaties doen mee. Dus waaraan ontleen je deze inspiratie? Dankjewel. En nogmaals, welkom op Aruba. Koffie, jij ook. Jelle, Ad. Het heeft veel raakvlakken met veel onderwerpen die ook ten tafel komen bij de nieuwe wereld als jullie in Nederland zijn. De zorgen over de schaduwzijde van dat we het de neoliberale modellen noemen. Dat hebben wij ook. We zijn een westers kapitaal land met natuurlijk ook geïnspireerd door andere grote westerse landen. Dus het economisch model, ook het constitutioneel model van Aruba is geënt op het westerse model van democratie en in het geval van het Koninkrijk op het parlementaire stelsel. En wij hebben net zoals in Nederland ook veel voorspoed gekend met ontwikkeling dat zo'n model mogelijk maakt. Ook gedurende de laatste 40 jaar van onze staatsaparte. We vieren dit jaar 40 jaar staatsaparte Aruba. We zijn daar echt trots op. Maar wij zien ook in de ontwikkeling dat er toch tekortkomingen zijn in het model. En heel specifiek zien we dat wij heel mooie macro-economische cijfers hebben. De GDP van Aruba, dat is indrukwekkend vergeleken met andere eilanden in het Caribisch gebied.
bezettingsgraad, het toerisme is heel hoog. We hebben zelf nu enkele jaren een balanced budget. Dus dat is ook wat macro-economische indicatoren betreft mooi. Maar als je loopt op Aruba en je bezoekt de wijken, etc., dan zie je toch dat we nog een uitdaging hebben omdat het welvaart breder wordt verdeeld in onze gemeenschap. En dat heeft toch ook iets te maken met natuurlijk bestuur dat zich meer endt op de common good, het gemeenschappelijk goed. Overheden hebben ook natuurlijk, zullen we zeggen, knopjes waar je aan kan draaien, opdat je kan zorgen dat de economie ook breder wordt verdeeld. Maar ook de private sector heeft daarin een rol. En dit is ook een oproep aan de private sector om ook te kijken naar het algemene gemiddelde salarissen op Aruba. Daarnaast zien wij ook, net zoals in Nederland en elders in de wereld, dat de gemeenschappen zoals we die kenden vroeger, hechte gemeenschappen, dat is ook minder. We worden allemaal individualistischer. Ook dat gevoel van een betrokkenheid, het gevoel van dat wij samen in het leven staan, dat staat allemaal onder druk. Ja, zelfs jullie hebben echt ook met een hele substantiële migratie te maken ook, hè? Dat creëert een extra uitdaging om dat gevoel van belonging te creëren dat breed is en dat ook breed gedragen wordt. En wij zien de common good dan ook als een hele mooie richtsnoer die ons allen weer een soort gemeenschappelijke doel kan geven op het eiland, maar ook in het leven en ook een invulling kan geven. Dan nog internationaal nieuws, want Venezuela en de VS praten over transitie naar Maduro. Tegelijkertijd hebben aanhangers van de regerende partij van Venezuela zich gisteren in Caracas verzameld voor een betoging ter ondersteuning van Nicolás Maduro en zijn vrouw Cilia Flores. Morgen, dag 3, dat is dus vandaag, is het een maand geleden dat onze president werd ontvoerd, zei Silenia Gualiarte van de Socialistische Partij tegen persbureau AFP. We eisen zijn vrijlating, de vrijlating van onze president Nicolás Maduro en First Lady Cilia Flores. Tegelijkertijd heeft de interim-president van Venezuela, Delcy Rodriguez, maandag haar nieuwe regering verder geconsolideerd door meerdere kabinetsleden te benoemen en ontmoeting te hebben met de nieuwe hoogste Amerikaanse diplomaat in Caracas om de transitie van het land te bespreken na de afzetting van Nicolás Maduro. Dat betekent dat de banden tussen Venezuela en Amerika steeds hechter worden. Dat betekent ook een cruciale verandering in de diplomatieke betrekkingen. Die waren in 2019 verbroken toen de Verenigde Staten weigerden de herverkiezing van Maduro te erkennen. En in plaats ervan een parallelle regering te steunen onder leiding van toenmalige oppositieleider Juan Guaidó. Maar nu is de situatie anders. Er wordt goed overlegd met Delcy Rodriguez. En daarmee is er sprake van een nieuwe politieke situatie. Rodriguez heeft trouwens ook Daniela Cabello benoemd. Zij is de dochter van de invloedrijke minister van Binnenlandse Zaken, Diosdado Cabello. En hij is een van de machtigste figuren in de regering. En het feit dat de dochter van Diosdado Cabello is benoemd, geeft aan dat zijn positie nog steeds stevig is in het nieuwe kabinet. Dat was het nieuws. Internationaal nieuws, lokaal nieuws. Morgen zijn we er weer. Ik hoop u ook allerbeste. Tot ziens. Dag.